Goeie. Goedemiddag. Goeiedag. We zijn van Heer van Omroep Friesland. We willen graag weten, wat hing er bij jou boven de bank? 2 spiegels. 2 spiegels? Ja, Oké. Mogen we die misschien even zien? tuurlijk. Wauw. Ja, wauw hè. Ja. Ja. Kreeg als man alleen hè. Ja, u bent een man alleen? Ja, ik heb al 2 kinderen hoor. Ik ben ja. gescheiden en Oh ja. die wonen hier wel in de buurt. En het ruikt hier ook wel wat een beetje naar bier ook. Dat klopt. Er staat er eentje aan. En waarom is dat? Ja, waarom is dat? Ja, gewoon. Ik ben er wel een beetje, ik ben er wel een beetje op dat gebied. Spirituelig misschien? Ja, lichtelijk ja. Ik heb nou wel een woest leven gehad. Dus Ja? ja, ik heb vuurwerkramp in 2000 meegemaakt in Enschede. Een slagerij had, weggevaagd. Oh. Hier bij een oude korps commando ben ik. Dus ik heb in Libanon en Cambodja heb ik gediend. Dus En wat is dan het spannendste wat u in Cambodja of Libanon heeft meegemaakt? ja, je mag er niet veel meer over, je mag er niet veel over vertellen. Maar laat ik het zo zeggen, je stond soms in situaties, dan was het hij of ik. God. En je was jong. Kijk, als ik toen had geweten wat ik nu wist, dan had ik dat ook nooit gedaan. Nou goed. Hoe was het dan om de vuurwerkramp in Enschede mee te maken? Ja, je weet niet wat je overkomt. Je bent met je werk bezig en pas boem, vuurwerk de lucht in. En op een gegeven moment iedereen dacht van, ach ja, mooie vuurwerkshow. Maar toen kwam de grote klap. En toen was het heel wat anders. En toen zag je alle mensen, alle kanten op gaan. Hele tollenstraten, helemaal weggevaagd toen de tijd. Er zijn natuurlijk ook hulpverleners zijn daar om het leven gekomen. Weet je, verkoolde lijken heb je gezien daar. En, het is niet, nee, het is niet een pretje. En toen, wat heeft u toen, wat doe je dan? Ja, weg. Ja, Weg. Mijn kameraad die belde mij en die woonde net kort bij. En die zei tegen mij, Henk, kun je even naar honden, want ik heb de honden in huis en ik weet niet wat er gaat gebeuren. Dus ik heb de auto gepakt. Nou ja, toen de tijd had je al drempels in die woonwijken. Dus ik heb de hele bodem eruit gereden van de auto. Dwars door de voordeur heen gelopen, want ik had geen sleutel van zijn huis. En de hond meegenomen en weg. Ja, goed. En zo ging je over die drempel heen? Ja. Het was een Opel combootje was het. Maar goed, normaal gesproken is er zo'n combootje gebruikt voor het vleesvervoer en zo. En goed, dan sta je gewoon op automatische piloot. Je denkt verder nergens aan. Pas later als je weer terug bent in Almelo, dan ga je even... Ja. Die heeft nog even wel een tijdje nagewerkt. Maar dus ja, zoals we zien, heeft hij dus wel heel wat meegemaakt. Ja, je weet van tevoren nooit hoe het leven je tegemoet komt, hè. Nee. Dus een beetje positief blijven, dat is altijd belangrijk.